Voor mij betekent diversiteit en inclusie dat iedereen geaccepteerd wordt zoals hij is. Voor mij is leaders zoals family. Ik vind het belangrijk dat iedereen binnen onze organisatie zichzelf kan zijn, ongeacht je achtergrond of wat je opvatting ook zijn. Veiligheid voor medewerkers is echt het allerbelangrijkste, dat ze met een prettig gevoel naar het werk toe gaan. Dat ze zich veilig voelen, met veel plezier hun werk kunnen uitvoeren en zich enorm gewaardeerd ook voelen. Toen was ik mijn vaste contract gekregen. Ik ben echt blij. De vaste contract heeft mij helpen mee voor mijn familie naar Nederland te komen. We zeggen niet voor niets altijd, samen maken we Lidl. Dus ik denk dat het goed is om te beseffen dat iedereen een steentje bijdraagt aan een diverse en inclusieve werkomgeving. Ik werk zo samen met verschillende achtergronden. Zo hebben we bijvoorbeeld een medewerker die heel goed Turks kan en die daardoor ook klanten die de Nederlandse taal moeilijk beheersen makkelijker helpen door Turks te spreken. Bij Lidl werken we met een superdivers team en dat vind ik hartstikke leuk, omdat je zo leert van andere culturen en hoe andere mensen erover denken. Nou, een mooi voorbeeld vind ik de duobanen. Een duobaan is een baan die je met twee collega's eigenlijk voor één functie invult. En dat zorgt ervoor dat je een mooie stap kan maken bijvoorbeeld of kunt werken op een hoog niveau. Maar dat wel 24 uur in de week kan doen. En daarmee zorgen we ervoor dat eigenlijk alle talent door kan groeien binnen onze organisatie die niet fulltime wil of kan werken. Ik heb een mentor toegewezen gekregen, Rayon Manager. En ik kan zijn ervaring gebruiken om mezelf verder te ontwikkelen. Als ik naar de toekomst kijk, dan denk ik dat het belangrijk is om nog meer transparantie te geven als leidinggevende aan onze medewerkers. En daarmee is het ook belangrijk om met name positiviteit te benadrukken. Dus geef ze een keer een compliment. Wat gaat er vooral goed? Dat die medewerkers zich ook gewaardeerd blijft voelen en dat die positieve flow ook het meest aanwezig blijft in het filiaal of in elk geval de boventoon voelt.